bij Igmar. En ja, als je als 21-jarige DJ-producer de Grand Slam scoort, dan ga je natuurlijk uit je dak. Geef je het grootste feest wat er bestaat. Dat geldt helaas niet voor onze gast van vanavond, want hij scoorde vorige week een hele lekkere Grand Slam met zijn track Coke en Hennessy. Maar moest op de dag van die bekendmaking naar het ziekenhuis vanwege een kaakinfectie. Hij moest daar 3 dagen blijven. Gelukkig gaat het weer beter met hem, want hij zit hier nu bij ons in de studio. Mag ik alsjeblieft een groot applaus voor niemand minder dan Dante Klaas! Goedenavond. Goedenavond, man. Hi. Alles goed? Ja, zeker met jou. Nou, ja, met mij ook. Nou, ik moet het eigenlijk direct aan jou vragen. Hoe gaat het met je? Ja, gaat een stuk beter dan, ja. Dan vorige week. Wat gebeurde ik heb, er? Ja, ik liet mijn verstandskiezen trekken. Ja. En dat is helemaal misgegaan. Ik heb een enorme infectie opgelopen in mijn wang. Ja. En puntje bij pauwtje ben ik opgenomen in het ziekenhuis voor 3 dagen. Jeetje. Een gat in mijn wang gemaakt om alles viezigheid er nog uit te halen. En heel veel pijnstilling. Ja. En sterke antibiotica. Maar dit was echt het moment dat je... Want ik, de mensen die dan de Grand Slam bekend maken... die zeiden, ja, hij scoort de Grand Slam... maar we kunnen hem niet nu bereiken. Zeg. Maar dit was echt het moment dat de Grand Slam bekend werd. Ja, dus ja, je nieuwe track is uit, het gaat allemaal hartstikke lekker. En dan moet je dat een beetje vanuit het ziekenhuis meekrijgen allemaal. Ja, inderdaad. Ah. Ja, we hebben net de foto's gezien, die waren niet mild. Nee. Lijkt alsof je een ballon in je mond had. Ik leek net op een Snapchat-filter. Ja, echt hè? Heb je nog boekingen moeten afzeggen daardoor? Ja, ik had, zaterdag ben ik naar het ziekenhuis gegaan in de ochtend. En ik had die avond een festival staan hier in Nederland. En zei, helaas moest ik die cancelen. Dat is de eerste keer dat ik ooit een show heb moeten cancelen. Ja. Dus helaas, ja, ik kon er echt niks aan doen. Maar het is natuurlijk overmacht inderdaad. Ja, precies. Het gaat nu weer goed met je? Ja, gaat helemaal top. Gelukkig. Ja. Dan kunnen we het nu hebben over dat succes van die heerlijke plaat Coke & Hennessy. Dankjewel. Want leg ons even uit, we hadden het er vandaag over. Hoe moeten we de stijl een beetje noemen? Want het heeft echt alles wel een beetje erin zitten. Het is een combinatie van alles. Ja. Van hip-hop tot future bass tot pop. Sing-along pop. Ik weet niet. Hoe ben je erop gekomen om weet je, dat hip-hop erin te brengen? Nou, ik heb de track zelf geschreven met de gasten van 87's in LA in oktober. En we wouden ervoor kiezen om voor oldschool LA te gaan. Ja, bij oldschool LA hoort gewoon oldschool rappers. Ja. Coke & Hennessy. Ja. Wow. Coke & Hennessy, oldschool rappers. Ja. Maar ik vraag me dan altijd af, hoe doe je dat? Loop je dan gewoon, zit je daar in de studio en komen er dan ineens rappers binnenlopen? Of, nee. Ja, want hoe kom je dan bij zo'n Bone Thugs & Harmony? Ik vind dat heel erg vet en stiekem ook heel jaloers. Ja, dat is via het management gegaan, nadat we eigenlijk de plaat hadden. Want we hadden gewoon de plaat met de zang erop. Ik had een opzetje, daarop zijn we gaan schrijven. Toen was dat af, maar er miste gewoon iets. En toen dachten we, oké, we moeten rappers hebben voor In The Bridge. Dus aan het einde van de track, er moeten gewoon rappers bij. Ja, maar er moeten gewoon rappers bij. Ik bedoel, even, het zijn niet zomaar rappers. Nee. Ja, dat is zeker waar. Ja. To be honest, wist ik niet echt wie het waren. Oh, nee, dat is iets wat bij Jay heel erg in het verkeerde keelgat schiet. Want het is Bone Thugs & Harmony. Ja. Die echt al vanaf de jaren 90 best wel groot zijn. Ja. En dan kom je op een gegeven moment achter wie het zijn. En dan, jij werkt ermee samen als 21-jarige. Ja, nee. Ik heb ze opgezocht. Kijk je daar dan nu anders tegenaan? Nu kijk ik er veel anders tegenaan. Ja, hoe kijk je daar nu tegenaan dan? Nou, ik vind het super vet. Ja, hè? En ik vind het gruwelijk. Toen ik erachter kwam dat ze ook met Tupac en Biggie in plaat hadden. Dacht, ja, man. Ja, man. En daar heb jij nu een track mee, hè? Ja, toen dacht ik, wow. Ja. Echt? Ja, Dante Klein, 21 en dan gewoon een track met zulke legends. Dan denk ik, en ook nog een hele vette track. Dankjewel. Wauw. Ja, nou ja, goed, om maar even aan te geven. De vorige keer dat jij hier kwam, gaf je als tip, en dat weet ik nog. En mocht je een succesvolle DJ-producer willen worden, ga gewoon zoveel mogelijk netwerken. Ik weet nog dat je die tip gewoon heel duidelijk gaf. Ja, klopt. Gewoon een hele kant-en-klare tip. Ga gewoon lekker netwerken. Is dit ook deze samenwerking ook door heel goed netwerken gekomen? Onder andere. En een goede manager. En een goede manager. Ja. Dat is ook een goede tip. Als je bekend wordt, even een goede manager nemen. Ja, want je bent veel aan netwerken, hè? Want je hebt ook met de zoon van Pamela Anderson, wat was Lee, Pamela Lee, dat is er, daar heb je ook een track mee. Ja, klopt. Hoe komen al deze dingen tot stand dan, al deze samenwerkingen? Dylan is de zoon van Tommy Lee en Pamela Anderson. Ja. En hij heeft mij eigenlijk benaderd via de mail. Van, yo, ik vind je zijn staf best vet en zullen we eens een keer samen in studio in. En toevallig was ik in L.A. Toen ik dat binnenkreeg. Dus ben ik naar zijn huis gegaan, het huis van Tommy Lee. Hoe was dat? Dat was gruwelijk. Ja? Ja, heb je Pamela ook ontmoet? Nee. Die woont in Frankrijk, denk ik nu. Okay. Maar Tommy Lee heb ik dus wel ontmoet. En dat huis, dat was insane. Ja, ik kan me voorstellen, alsof je de aflevering van MTV Cribs binnenloopt. Maar eventjes, want ik kan me voorstellen dat je denkt, de zoon van Tommy Lee en Pamela Anderson wil met me samenwerken. Ga je dan omdat hij de zoon is van? Of was het ook nog eens een hele goede samenwerking en bleek deze jongen ook echt nog wel wat te kunnen? Nou, ik wou hem gewoon ontmoeten, even kijken. En ik was heel benieuwd wat hij kon. Ja. En ik was serieus heel erg verbaasd van hoe goed hij kon produceren. Ja? Hij liet wat dingen horen en ik zat echt met open mond in de studio daar. Ja. Dus in de studio van zijn pa.
Ik zei, wow, nou oké, okay, let's go. Meteen hebben we meteen een opzetje gemaakt. En die is nu bijna af. Ja? Ja. Wanneer kunnen we die verwachten? Ik heb geen idee, maar zo snel mogelijk. Ik denk binnen 2 maanden. En wat wordt het steltje hiervan? Best wel hetzelfde als Coke & Hennessy. Misschien iets meer elektronisch, iets harder. Ja. Maar wel ook, weet je wel, iets meer poppy weer. Maar iets harder. Iets harder? Ja, ja. Nou, ik ben heel benieuwd daarna. Ik zat verder eventjes jouw schema te bekijken waar je allemaal heen gaat. Jij staat onder andere op Tomorrowland dit weekend. Ja. Je gaat onder andere nog naar Perucaville sta je ook nog. In Polen sta je. Mysteryland. Nou, je vertelde net kort buiten Duitsland. Je gaat ook nog naar Zuid-Korea als ik goed zei. Ja, ja, 6 augustus. Het gaat lekker met Dante Klein. Waar kijk je nou het meest naar uit van al deze boekingen? Ik heb niet één specifieke, maar ik vind Tomorrowland is altijd heel vet. Ja. Ik vind Mysteryland, daar heb ik heel veel zin in. En Zuid-Korea is ook... Ik vind alles gewoon... Gewoon alles. Je geniet gewoon van alles gewoon de komende tijd. Ja, precies. Ik vind het tof dat jij hier bij ons in de studio bent. En ik wil je eigenlijk vragen of je naar de DJ booth wil gaan. Ja, en ik zie JJ al kijken van, nou, ik wil wel even lekker gaan hierop. Dus ja, ik heb er heel veel zin in. Ik heb zelf gewoon ook even moeten kijken. Ik heb vanmiddag je track geluisterd. En toen dacht ik bij mezelf, oké, Igma die zei, deze moet je echt luisteren, Jay. En toen hoorde ik hem, dacht ik, hier heb ik zin in. Hier heb ik zin in, man. Thanks. Mag ik vragen of je naar de DJ booth wil gaan?